Dat weet.
Het lijkt mij een enorme kick, dames en heren, als Gerrico van Dekker straks hier komt. Om even de handjes in de lucht te doen en even te applaudisseren. Dat maakt toch wat meer adrenaline los bij de lokale held. En dat geldt natuurlijk ook voor Wim Teunissen. En ik weet niet of u het ziet, maar hier staat een enorme streep op het licht. Ik schat toch wel een meter of 60 of 70. Dat komt hier aan de lucht onder het achterwiel. En in de verte, Gerrico van Dekker. Ik heb nog even een gesprekje gehad met Wim Teunissen voordat hij hier was. En dan achteraan komt hij weer ook op het achterwiel. Gerrico van Dekker. Ook op de baan komt de nummer 24, Kiro Verstraten. Vorig jaar ook nog rijdend voor de Computex van de Velde Racing Team in de WK Supersportklasse. Dit jaar in de superstokkenklasse. En ook hij is nu bezig met een burn-out. De man in het geel pak, Kiro Verstraten. Dames en heren. Ik heb gewoon bij hem een reindeel. Komen we hier weer aan? En daar komt hij aan, staan we hier! Dames en heren, applaus voor Kiro Verstraten! En een stop hier achteraan! En ook deze Honda Fireblade is gelijk en hoog te scoren in de superstopklasse. En een burn-out van Gerrico van Dekker. En niet zomaar eentje, maar met een lief. Alsjeblieft. En ook dit is een stoppie met het achterwiel omhoog en alleen rijdend op het voorwiel. Er zullen nog wel onwaarschijnlijk mensen zijn die hier op de plek komen. Wat is hier in de hemelzaal gebeurd? Met zoveel strepen van een meter of 100 op het.
Ik weet niet of u hem gezien, maar tactisch is de kentekenplaat afgeplakt. Wim Teunis en Kiro Verstraeten even wat wheelies te maken en wat burns out te maken. Deze keer is het een keer leuk, want nou mag het, hè? Ik heb het in de gaten. Nou, voorzichtig daar, hè? Fireblade. We zijn bijna toegekomen aan het einde van deze, dit eerste onderdeel.